Als voorzitter, tevens parlementariër, is het vrees dat u inboezemt in de gemeenschap met de opmerking of het gegeven dat u hebt aangehaald zaterdag op Jaarrede over nog een grote lening van deze regering? Absoluut niet. We hebben onze informatie en we maken ons ernstig zorgen daarover, omdat we hebben gezien dat we op dit moment in een situatie zijn met erg grote leningen. En wanneer we dus de informatie hebben dat men bezig is weer te kijken naar een grote lening, terwijl er nog maar 8 maanden resteren richting de verkiezingen, dan vinden wij dat we alles eraan moeten doen om in ieder geval deze zaak tegen te houden. Vandaar ook de persoonlijke oproep naar de president van wees u toch wel voorzichtig. Al komen deskundigen naar u toe met de mededeling dat dat soort zaken belangrijk zijn. Er zijn veel belangen die spelen. Maar stort u niet in de laatste fase van uw regeerperiode deze samenleving in een nog groter avontuur dan we op dit moment al zijn. En dus de bedoeling is duidelijk. Het gaat niet om de samenleving zeg maar vrees in te boezemen. We zijn al heel ver gevallen met de situatie waarin we vandaag de dag zijn. De enige is dat we de oproep doen om niet verder in een avontuur te gaan dan waar we al zijn op dit moment. En als uw informatie hard is in Rusland, waarvoor denkt u dat dat zal zijn? Consumptieve sfeer weer, zo'n groot bedrag? Nou, ik denk dat, kijk, als men zo'n bedrag gaat lenen, dan zijn de zorgen die ik heb, ik zei het al, we hebben nog 8 maanden te gaan, dat het er alleen maar om zou zijn om een indruk te wekken in die samenleving dat het goed gaat in Suriname. Dat het koek-en-ei is richting de verkiezingen. En zo hopen de mensen natuurlijk dat men de stemmen kan genereren om zeg maar behoorlijke ondersteuning te krijgen van het volk. Want nu is men in problemen, dus men probeert te kijken, maar hoe gaan we dat doen? En als men dat geld zou krijgen, dan gaat men allerlei showprojecten uitvoeren. Dus net als wanneer je thuis bent en je een mooie indruk wil maken naar de buren, dan ga je naar de bank, dan neem je een grote lening en dan begin je een aantal bands te huren en iedereen wil gaan feesten. En je geeft inderdaad die indruk dat alles goed is, maar die dag na het feest, de dag na de verkiezingen in dit geval, dan worden we allemaal wakker en dan gaan we zien waar de problemen zijn. Dan hebben we nog een schuld, een extra schuld bij de bank. Wij hebben de taak om het volk daarvoor te behoeden. En natuurlijk moeten we ook die mensen die nu aan de macht zijn, erop wijzen van luister, dit kunt u het volk niet aandoen. En hopelijk natuurlijk is er genoeg ondersteuning daarvoor, ook binnen de coalitie, dat dit soort zaken niet doorgaan. Want nogmaals, enkele mensen kunnen ons in de problemen zetten, maar daarna zullen wij als volk die problemen moeten oplossen. En hoe meer men ons in de put brengt, hoe moeilijker het wordt om uit die put te geraken. Dus met een mooi woord, vis die prodo. Absoluut, vis die prodo. Maar met gevolgen, grote gevolgen voor die samenleving. Maar we hebben de president vandaag niets horen zeggen over de vele leningen. Dat klopt inderdaad, maar als u goed geluisterd heeft, die begroting die is gegaan inderdaad, de begroting vorig jaar was 15, zoveel miljard. Dit jaar zien we dat hij het heeft gebracht naar 13, zoveel miljard. Vorig jaar is het goedgekeurd, 14, zoveel, dus bijna hetzelfde. Maar u ziet dat de inkomsten worden geschat op ongeveer 6,5 miljard voor belasting en niet-belastingmiddelen. Dat betekent dat er nog steeds een groot gat is van meer dan 50% van die begroting. Hoe gaat dat gefinancierd worden? De mensen gaan er steeds van uit dat ze kunnen lenen en lenen en lenen. Maar lenen betekent dat je terug moet betalen. En laat me dit haasten. De NPS is niet tegen leningen. Maar wanneer je leningen neemt, moeten die leningen duidelijk voor een doel zijn. Dat ervoor zorgt dat die verdiencapaciteit van Suriname vergroot kan worden. Dat we meer gaan verdienen. En dat we natuurlijk onze huishouding kunnen draaien. Maar niet leningen om consumptief te besteden. Met andere woorden, wij gaan als particulier, als persoon, niet naar de bank om leningen te nemen om feestjes te vieren. Wanneer we leningen gaan nemen, is het om een auto te kopen om taxi te gaan rijden? Is het om een machine te kopen om iets te maken, om te verkopen?
Daarvoor moet je over het algemeen natuurlijk leningen nemen. Behalve natuurlijk de eerste lening om een dak boven je hoofd en dat soort dingen. Maar als je meer leent, moet het ervoor zorgen dat je meer geld gaat verdienen. En op dit moment zien wij dat niet gebeuren. We zien het tegendeel een heleboel projecten die opgestart worden, maar nooit verder komen dan de start of de bouw van iets. Cassavefabriek onder andere en dergelijke. Die situatie mogen we niet hebben. We moeten nou effectief omgaan met de middelen van de staat, de verdiencapaciteit vergroten, zodat we kunnen investeren in ons onderwijs, gezondheidszorg, veiligheid, infrastructuur en dergelijke. De datum van 25 mei is vandaag genoemd in Rusland als voorzitter van een politieke partij. Wat betekent dat wanneer nu de officiële datum bekend is? Nou, dat betekent dat er duidelijkheid is. Men hoeft niet meer te speculeren daarover. We weten met z'n allen waar we voor staan. Deze regering zit nog 8 maanden. We hebben 8 maanden de tijd om het volk te overtuigen dat het zo niet verder kan. En dat die verandering moet komen en dat zij, het volk, die verandering in handen heeft. En op 25 mei 2020 naar de stembus moet gaan. En die huidige regering moet wegstemmen, want het beleid dat nu gevoerd wordt is absoluut geen beleid dat wij verdienen als samenleving.